Leuk dat jullie kijken naar een nieuwe video van Jamie in the Hurricane. Dit keer gaan we het over de Andalusiër hebben. Zijn jullie benieuwd hoe de Andalusiër is en wat voor prachtig paard het is en hoeveel paarden hier eigenlijk van afstammen? Blijf zeker kijken. Tot zo! Welkom weer bij een nieuwe video van Jamie in the Hurricane. Deze video gaan we het over hebben, over het volgende paardenras en dat is de Andalusiër. Zoals ik jullie vorige week had beloofd, de Andalusiër is echt een zeer interessant ras, kan ik je vertellen. Ik heb echt heel veel research gedaan naar dit ras en ik moest eigenlijk de hoogtepunten eruit halen, anders kon ik wel een uur lang vol kletsen over dit ras en dat wil ik ook weer niet. Zoals jullie weten doe ik dus een staltour, maar wel een staltour op een andere manier. En dat is dus mijn paarden laten zien wat ik heb, inclusief rassinformatie. En dan gaan we gauw beginnen, want de Andalusiër is wel een heel interessant ras. Ik heb zoals altijd weer mijn blaadje hier, want ik kan niet alles zomaar uit mijn hoofd leren, zo in één keer. Dus dat vind ik altijd wel lastig, maar helaas, ik kan het niet. Dus ik heb een speakbrief, maar... De Andalusiër is een eeuwenoud paardenras, afkomstig uit Andalusië en uit het streekgebied Seville. Seville, ik hoop dat ik het zo goed zeg. Ik neem even lekker Angel Brad mee naar buiten, ondertussen ga ik wel even wat dingen doen. Hij komt dus uit de streek Seville. Het heeft een heel erg sterk verband met het paardenras uit Portugal, namelijk de Lusitano. Daar heeft hij heel veel verband mee, ook qua genetica en eigenschappen. Dus dat zal wel wat een beetje met elkaar te maken hebben. Er is in de loop der tijd is de Andalusiër erg belangrijk geweest voor verschillende paardenrassen in Europa. En dat ga ik jullie later ook nog even vertellen hierover. Dus dat is eigenlijk een beetje de intro van de Andalusiër. En nu gaan we dus even wat verder in het ras zelf. De Andalusiër is erg populair geworden en dat komt eigenlijk door zijn uiterlijk. Hij wordt heel erg veel gebruikt ook op paardenshows en dat weten eigenlijk de meeste mensen ook wel. Hè? Hij is op bijvoorbeeld, hoe noem je dat nou? Cavalier? Ik weet niet meer hoe die paardenshow heet. Ik weet, vroeger had je Goa en daar werden ook veel Andalusiërs in gebruikt. En ze zijn natuurlijk opvallend en daardoor ook daarin best wel gewild. Dan gaan we eens even wat verder in de Andalusiër verdiepen. We laten het eens even hebben over het stamboek. Kijk, het stamboek van de Andalusiër bestaat eigenlijk nog niet zo heel erg lang. Want het stamboek van de Andalusiër bestaat eigenlijk pas sinds 1967. Sinds toen is het eigenlijk pas een goedgekeurd stamboekpaard. Maar voordat het een goedgekeurd Spaans stamboekpaard werd, was hij eigenlijk al in de 15e eeuw stond, kon ik al uit terughalen, dat dit paardenras er al was. Dus dat is ook wel heel erg bijzonder. Ik laat ondertussen allemaal wat foto's en video's zien hieronder over de Andalusiër. Dus jullie hebben ook ondertussen wat te bekijken als ik af en toe zit te Want ik neem dit toch wel enigszins een soort van live op. En Jane is en blijft Jane. Dus die blijft af en toe een beetje warrig. dan heb ik het volgende. Ik heb echt immens veel opgeschreven. En ik wilde ook eigenlijk best wel snel met jullie erdoorheen. Doordat het Spanje, dat is wel een heel leuk geschiedenisfeitje. Als jullie het niet leuk vinden, het spijt me. Maar ik denk wel dat jullie het heel erg leuk vinden om dit te horen. Want doordat Spanje lang geleden ooit is veroverd door de Moren. En de Moren, dat zijn mensen uit Arabische landen en de Berbers. Werden ook heel veel paarden uit die landen naar Spanje gebracht. En met die paarden werd natuurlijk allemaal gefokt en werden gekruist met Spaanse paarden. De Spaanse paarden die eigenlijk vroeger meer voor de trekpaarden werden gebruikt en ook wel meer koudbloeden en zo. Die werden eigenlijk soort van gefokt met volbloed. Daaruit zijn heel veel bekende Europese rassen gekomen. En heel veel rassen wat ik ook eigenlijk helemaal niet wist,
dat van, uiteindelijk van de Andalusiër afstamt. Want het is natuurlijk een eeuwenoud paardenras. Dus ik ben nog steeds een beetje verkouden. Dus het stamde daar ook van af. Nou, dat was echt wel heel bijzonder. En ik ga jullie eens even allemaal vertellen welke paarden daaronder vallen. De paarden die dus verwant zijn van de Andalusiër is, ik ga jullie onder laten zien, het Friese paard. Ons Friese paard. Ons Friese paard is ver lang geleden ontstaan uit de Andalusiër. Dat is toch heel bizar. De Lipizzaner. Nou, de Lipizzaner die is ook wel zeer nog verwant aan de Andalusiër. De Lipizzaner en de Andalusiër kun je inderdaad ook wel met elkaar vergelijken. Alleen de Andalusiër komt uit Spanje en de Lipizzaner komt, geloof ik, als ik het goed heb, uit Oostenrijk. Nou, het Friese paard komt uit Nederland. Dan hebben we de Alt-Oldenburger, dus het Oldenburgerpaard en de Holsteiner uit Duitsland. Als ik het goed heb, ik heb daar nog geen research aan gedaan. Maar goed, volgens mij zijn dat Duitse paardenrassen. Maar die bestaan, komen dus ook afkomstig van de Andalusiër. Dan hebben we nog de Kladruber, de Connemara pony. En een paardenras waar ik nooit van heb gehoord, maar wat ik denk, Star Stable zet dit paardenras hier alsjeblieft ook in Star Stable. En dat is de Azteca. Ik heb nog nooit van het Azteca paard gehoord. Maar ik heb even een plaatje opgezocht. Die laat ik hier zien. De Azteca. Nou, je kunt ook wel zien dat dat van de Andalusiër afstamt. Dus dat is ook wel echt een superleuk paardenras. En het paardenras is nog ook heel lang niet zo oud. Dan gaan we verder weer over de Andalusiër. Want dat is natuurlijk eigenlijk hetgeen waar we het over gaan hebben. Deze aflevering. Waar de Andalusiërs aan te herkennen zijn. De Andalusiërs zijn te herkennen aan hun zachte en volle manen. En staart dat laag is ingeplant. Dus lange manen en een staart dat laag is ingeplant. Ik laat hieronder alsnog gewoon lekker ook foto's zien. Ondertussen rij ik lekker met mijn Angel Brad een beetje door het holle bos heen. Ze worden ongeveer tussen de 1,55 en de 1,74 als stokmaat. Ze hebben een korte rug, een korte sterke hals met een gespierde ronde achterhand. Deze achterhand is ook enorm sterk en dat maakt hem ook makkelijker verzameld te lopen. Het heeft een fijn lang hoofd en een lichte ramsneus. Dus dat betekent dat het neusje ietsjes licht gebogen is. Met andere paarden zoals de Lipizzaner of de Kladruber zie je natuurlijk wel enorm een duidelijke ramsneus. Dat heeft de Andalusiër dus niet. Dus geen idee welk paard daarbij in zit. Wil je toch die ramsneus hebben gekregen? Ik hoop dat we daar ooit een keer achter kunnen komen. De kleuren. De volgende kleuren komen eigenlijk de Andalusiërs in voor. En dat moet ik Star Stable nageven. Dat heeft Star Stable best wel goed gemaakt. Want Star Stable heeft eigenlijk de kleuren waar de Andalusiër in voorkomen, hebben ze dus best wel goed gemaakt. De volgende kleuren die voorkomen is eigenlijk heel simpel. De eerste, de voor de hand liggend, is de schimmel. Nou, heel veel mensen van jullie weten ook wel. De schimmel, oh boy, dat is een bord, Jane. De schimmel wordt natuurlijk donker geboren en naarmate die ouder wordt, wordt die lichter. Maar dat is dus een veel voorkomende kleur. Maar de Andalusiër komt ook in het zwart voor. In een voskleur komt hij voor. Hij komt in een valk voor. Palomino en de Perlino. Dat zijn echt hele mooie vachtkleuren. En vooral de Perlino vind ik ook wel een heel mooie vacht. Palomino ook prachtig. En natuurlijk de valk. Zoals Angel Brad. Die zijn natuurlijk ook toegestaan in de stamboeken. Dus dat is wel een leuk weetje over de Andalusiër. Dan gaan we verder met het volgende. We zijn er bijna. De Andalusiër. We gaan het hebben over het karakter van de Andalusiër. Want dat is ook wel even leuk om te weten. De Andalusiër is een temperamentvol en moedig paard. En is wendbaar en is een trots en slimme partner voor de mens. Nou weet ik dat de Andalusiërs vroeger geloof ik ook voor de cavalerie werden gebruikt. En dat betekent met tranen ogen. Ik had een mensenhoesbui. Maar het gaat weer oké. Ik moet ook niet zoveel praten. Het is goed dat het praten bijna voorbij is.
Maar het is dus een slim partner voor de mens. Oh ja, daar kan een verrie als ik erover. Volgens mij werden ze daar ook voor gebruikt. Je ziet ook wel eens dat die paarden de staarden opgebonden hebben. En volgens mij had het er ook van daarmee te maken. Maar daar durf ik niet hard op te zijn. En daar durf ik ook geen harde feit op te geven. Ze leren snel en ze schijnen graag te willen werken. Dat stond heel duidelijk van, ja, ze willen graag werken, het is een werkgewillig paard. Maar ja, goed, weet je, wanneer wil een paard werken? Ik denk dat een paard altijd wel wil werken, maar om dan te zeggen dat een paard echt graag voor de mens wil werken, ik hou dat achterwege, maar ze zullen zeker werkwillig zijn. Ze worden veel gebruikt op dit moment in shows, een vrijheidsdressuur en vooral de Spaanse hogeschooldressuur. Daar staan ze natuurlijk ook best wel onbekend. Ondertussen hebben jullie onder mijn video wel verschillende filmpjes al voorbij zien komen over de Spaanse dressuur en de hogeschooldressuur en de klassieke dressuur. Ik heb van alles wat bij elkaar gezocht en alles wat laten zien over de Andalusier. En daar wil ik jullie ook nog wel wat over vertellen. Want wat ik jullie nu laat zien is de klassieke dressuur. De klassieke Spaanse dressuur, dat gaat eigenlijk, dat zijn wat meer kunstjes om het zo te zeggen. Een Spaanse sprong en een Spaanse pas. En de Spaanse pas, zoals dit paard, kijk. De Spaanse pas, ook de Spaanse pas hoort ook gewoon onder de hogeschooldressuur. Want de hogeschooldressuur gaat wat meer over verzameld rijden. Gaat wat meer op de rug, zeg maar, van dat paard. En die laat ze gewoon, ja, wat een beetje lijkt op onze dressuur. Dus het Spaanse klassieke dressuur is meer kunstjes doen, springen en hoe noem je dat? Ik heb geen idee hoe het heet, dat ze in de lucht springen, dat ze schoppen erachter, dat ze stijgeren. En dat is eigenlijk in Spanje de klassieke dressuur, ook wel genoemd de Doma Clásica. En dan heb je de Alta Escuela. En dat is de hoge schooldressuur. En bij de hoge schooldressuur is eigenlijk een beetje het klassieke dressuur wat wij hier kennen. Dus dat is wel een hele interessante weetje. En ik hoop dat jullie het nog steeds wel heel erg leuk vinden. Hallo Lisa. Ik ga naar binnen. Ik ga jullie mijn Andalusiërs laten zien. Dan ga ik eens even naar binnen. Ik heb een paar Andalusiërs staan voor jullie. En dat is Angel. We beginnen gewoon met Angelbread. Angelbread die heb ik gekocht vorig jaar op de Ruitenfestival. Voor nu op dit moment kun je hem nu ook gewoon lekker kopen op Jorvik. Maar hij staat definitief op Jorvik. En volgens mij staat hij bij het landhuis. Kun je de Andalusiërs kopen. Dus dat is wel super leuk. Gaan we door naar koffie. Koffie heb ik ooit gekocht tijdens een bazaar. Dat weet ik nog heel goed. Een van de eerste bazaren dat ik hem heb gekocht. En ja, ik was er wel heel erg blij mee. Zo vaak komen Andalusiërs eigenlijk helemaal niet in de bazaar. Valt me in één keer op. Maar goed, daar komt koffie vandaan. Dan gaan we door naar Swift. Swift is de Andalusiër wat eigenlijk van de app is. Nu is hij natuurlijk ook staat hij gewoon op Jorvik. Kun je hem gewoon kopen. Maar ik heb hem toen die tijd op de app gekocht. Dus eigenlijk heb ik Swift al vanaf Veulens af aan. Cute, hè? Ja. Dus dat is Swift. Dan gaan we door naar Eclipse. Laat ik gelijk een Rising Warrior ook bij pakken. Degene die Star Stable kennen. Eclipse en Rising Warrior zijn magische Andalusiërs. Het verhaal van dit paard weet ik niet. Is er een verhaal voor dit paard? Oh. De maancyclen op Jorvik zijn sowieso al bijzonder. Maar wanneer de gloed van een volle maan op het eiland neerdaalt, komt het zielijke paard genaamd Ayla tevoorschijn. Wow. Nou, het gaat inderdaad over, volgens Jorviaanse legende, zweeft een lichtgevende magisch paard rond de maan en waakt over de mens op Jorvik. Op een dag kwam het mythische wezen naar de aarde om een dierbare vriend te redden. Heel verhaal als jullie dit willen lezen, be my guest. Maar ik ga jullie niet meer lastigvallen. Dit zijn dus de magische paarden. Ik zal nu even de vachtkleuren laten zien. Ja, dit gaat echt lekker. Ik heb ze zo neergezet dat ik er net af kon. Dit is een Rising Warrior. Die hebben ook meer een paarse. Dit gaat echt lekker, Jane. Ik vind dit wel een hele mooie vachtkleur, hoor. Ik vind hem echt heel mooi paars. De manen zijn ook echt gaaf. De ogen vind ik ook wel heel apart. Dus dit is Rising Warrior. En dan heb ik hier nog Eclipse. En Eclipse is wat meer blauwig, geloof ik. Ja, een beetje blauw, roze, paars. Heeft een of andere patroon op de rug. Dus ja.
Dit zijn dus de magische Andalusiërs die hebben... Oh, nee, Jane. Ik sta verkeerd af. Nee, Jane. No. Oeps. Oké, dit is gewoon een lekkere rommeltje. Oké, goed. Dan heb ik hier Oldman en Oldie. Oldman en Oldie zijn een Andalusiër generatie 1. Echt superleuk zijn ze. Lekker van die hobbelpaardjes. Deze zijn helaas niet meer te verkrijgen op Star Stable. Ze zijn natuurlijk allemaal op pensioen op de eeuwige Jorvik-weide. Maar ik heb er gelukkig nog twee kunnen veroveren. En dat is Oldie en Oldman. Wat er mij wel opviel toen ik ze klaarzette en zo, is hoe groot deze Gen 1 paarden zijn. Vergelijk hem even met de gewone... Hier. Moet je eens kijken hoe groot ze zijn. Die zijn echt huge. Jay kan er gewoon... Ja, hier. Het is jammer dat ik in het perspectief van Jay niet kan kijken. Maar als ik op het perspectief van Jay zou kijken, zou ze gewoon tegen de schouders zou kijken. Dus dat is echt wel heel apart. Maar goed. Dit was de Andalusiër. Ik ga kijken met jullie wat het volgende ras is. Het volgende ras, wat ik met jullie ga bekijken volgende week, is de Appaloosa. Dat lijkt me ook een heel interessant ras om wat over te weten. En zo te zien heb ik 2, 4, 5. Oké, 6 Appaloosa's om jullie te laten zien. 7 zelfs. Dus daar worden heel veel paarden om te laten zien. Ik ga vast weer research doen over de Appaloosa. En dan kom ik volgende week bij jullie terug. Ik hoop dat jullie deze video, ondanks mijn hoesbui en ondanks mijn chaotische paarden en alles, mijn chaotische zelf, dat jullie deze video wel leuk vinden. Doe even een duimpje omhoog alsjeblieft. Abonneer misschien op mijn kanaal als je het leuk vindt. En laat weten in de comments wat jullie ervan vinden. Hey, hartstikke bedankt allemaal en tot de volgende keer. Doei doei!